Weihnacht in den Bergen. Hoch vom Berge schau ich nieder auf die glitzernd weiße Pracht. Und es klingen Weihnachtslieder durch die stille, heilige Nacht. Auch mein Herz fängt an zu singen, Sterne leuchten ohne Zahl und die Weihnachtsglocken klingen durch das weiße, stille Tal. Ja, vi måste gå då. Vill ni dit?
door de wind in kaffe en Ja, want hier had je nog een machine staan met een reiniging. we gaan erop bekleed. Die is versleten? Die is versleten? Nee. Ja. Hier als je veel maakt, je moet een beetje op en uit. Ja. Vroeger was het zo met die hamer aan de leggers. Ja, hoor. Meestal vroeger aan de 4 uur en maanden was de winter uit druk en door de dag had je het net, was beter nacht. Ja, precies. Ja. Hé, nou blijven zitten. Hier staan wij. Waarom zijn het nog 4 stenen? Is dat een gewoon met capaciteit? Nee, uit de 4 consumptie maanden, dus zeggen die stenen die als nou havermaat hebben. Dat is best wel vanuit en weer verschillen bijvoorbeeld in de taal of de consumptie. Ja. Maar die apart uit. Oh, dat was gewoon puur voor verschillende Twee van consumptie, 2 naar 4. Ja. Wat ze moesten maken. Ja. Veel water opzetten, dus de capaciteit kan ik regelen. Het water valt midden erop. Je hebt 3 soorten molens. Water, midden staat hier midden. Je hebt het molens. En hoe hoog die pak? Ja, dat ligt eraan. Als je dan aanvullen water hebt. Ja. Bijvoorbeeld niet aan het malen, ik zou zeggen, dat is veel water. Dan draai je hem helemaal over, zie je het buiten straat niet draaien. Dus daar gaat het. Alles, de reinigingsmachine, dat doen we allemaal. Vader had vroeger boerderijen en de boeren. We hebben niet, als we koffie zeggen, dat voor. Ja, dat is alles verschillende met 3 man maar je hebt toch Maar dat is een beetje weet het niet precies hoe dat gebeurt. Ja? De grote wiel wat buiten draaien. Dat zorgt voor alle bereiken. Zo snel gaat dat. Even nu maar 28. Eva vlieg, ja. Mag ik zeggen? Ja, dat jij zei het slechtste wat er is.
Een beetje opgepakt.
Die kant weer niet meer weg uit. Ja, dat is heel lastig. Dat kan wel zien, hè? Kan ik slecht met de televisie nou lopen en een video gaan kijken? Dat gaat niet. Dat is het moeilijke, hoor. Nee, maar nog maar aan duidelijk. Wat blijft? Maar aan duidelijk. Oh, klopt. Ja. Kost nog niks. Dat is een beetje. Wat blijft? Het is geen meute. Nee, het is geen meute. Wat zijn die man samen? Nee, dat hebben we wel gezegd. Dat is weer lekker triest. Erstmal unsere Wanderung. Kommt dann noch mal rein, ja? Danke.
Ja, vliegt erop, joh. Zo dik zit er even lang in.
60. Die dubbel op.
Men Esther og Johnny aan het filmen, is die Frolly aan het filmen. Ja, ja. En direct wel. Maak, dikke, 2 man druk, 3 man druk. Längre ner? Ja, det är ett dagknut där. Det är där gjort. Det där gjort. Det är det dag zelf, de pannen ook. Ja, men de pannen niet, dat houdt er weer. Dat bedoel ik. De pannen zijn nu. Ja, dat is nu. Dat kan ik egal, zie je. Ik heb de cassage nog niet op. Alles was er gewoon. Dat is mich even moeten helpen, want zo weet ben ik nog niet. Oh, dat ja. Hè? Dat is ook wel.
hè? Kom, Gert-Jan, kom. Nee, ik vind het prima zo. Dat is zo. Is die wedstrijd dat had gemaakt? Dat hebben ze toegemaakt. Godser, ik kan dat niet lezen. Zo, bedankt, ja. Op zoen. Wat heb je geschreven? Wat heeft hij? Ik Ik heb gejuist. Kijk maar! Ja, nou, dat kan je geschreven. Nee joh! Ja. Dat is mooi, hè? Dat moet je weten, Jan van ons. Dat is ook een TT's. Verder van volk, wie of ze dat voetrieten voeren of wat. Ja, ik kon er zelf een beetje van afpakken en dadelijk. En dan kijk uit. Ja, ja. Ja. En dan kijk uit. Het laatste jaar. Wie papa? Papa! Zet even, niet keer. Ik wil heen. Pak erin. Branding moet uit. Is dat babbel voor weg? Ja, goed zo. Dat is enige dadelijk wel. Doe het neer. Oké. Tot de volgende keer. Ja, oké, hoi. Nooit gezegd. Zo in het vizier. Maar loop maar. Wat is het landskaart? Wil alles oké? Alles goed? Oh, die lieve man. Als ik doe. Wat met de zee? Dankjewel. Ja, dankjewel. De attributen. Zie je wel, hoor. Als de mensen langer laten aanschaffen. Zaken, weet je of. Ik ben met jou, maar ik kom het zien. En ik Er is nog eens een zaak in de buurt. Ik heb daar even te drinken. Die vinden we best. Ah, die vinden we best wel even eten. Nou, ik ben er ja, laat gaan bieden. Mooi, kijk, ga je. Kan er weg. Ja. Dat is het enige wat ik hier niks. Hier is geen meer terug. Nee, ja. Het is goed om maar. Dat staat nog niet. Het
geen soort rommel, dat is belangrijk. En dan is het idee van ja, goed en aardig. Drink jij je ballon? Mami, ik ga te drinken. Light, Wie het zo op het, die kunt toch wel iets goed, hè? Niet zo blij worden. Maar dan begint ze Mama! Mami! Hiervoor is ik al eerst weer. Hier. Dan lopen we met eigenlijk. En hier nog. Wel eens kunnen ze morgen, ja? Zondag. Nog meer kleur. Ja, ja. Dat wist ik niet. Feeststelling. Ja, later even aan. Nee, dat is je weer. Nee, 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 nee. Nee, dat is je weer. Dat is je donker wie? Nee. Ja, ja. Dat is de fabriek of wat dan ook. Dat zijn die bakkanten. Ken je dat, joh? Hoe staan je? Die bakken en nog die bakken. Dat is zo'n grimlaag. Van nou was er ook geen vlaar meer. Nou nee, maar het is soms ook zo'n broodmonder en dat wil ik niet. Ja, dat is nog meer als piep. Dit is helemaal. Ja, het is gewoon de in Zeugers. Met schoenen en dan. Normaal. Dit is het klaar.
Ja, dan ga ik mee. Alles op. Hoi, Ed. Mooi. Gefeliciteerd. Heel mooi, ja. Echt veel beter zijn gepast, beter in deze tijd. Ja, ik had maar geen bloemen meegebracht. Ik denk, daar kun je ze mee begieten. Ja. Proficiat, heel veel geluk in de nieuwe zaak. Is dat toch altijd met de tijd gekomen? Ja, verder. Alles goed gegaan. Mieke, kun je even get net? Ja. Wat doe je? Ja. Allerbeste. Succes. Wat denk je op deze? Dankjewel, hè. En wat voor die ook? zoals toen dat niet zo'n man geworden. Is dat dan voor een kastje wat eerst daar stond? Ja, nou achter de Ja. Een nieuwe kleurtje. Ja, en gepatineerd. Ja, Mieke, vergeet zo net. Vergeet ze dat niet, dan met ik hebben dat. Zeg het feit te leren. Expo. Ken je sentiment? Ja. Ja. Oh, dan vind je Ja, zeker. Doe ik even toe. Ja. Echt, ja. Ja, maar had je inderdaad Hebben jullie zelf een idee? Allee, ik leg dank. Wat een ander soort, ja, dat is hetzelfde. Jongens, altijd dat maar, hè? Ja. We kosten toch niet allemaal die auto. Nee, precies, dat is het risico aan. Probeer dat wel eens met een bus. Dingen moesten, ja, normaal. Ja, dat is altijd een even moeilijkheid om het red te raken. Dat werkt dan heel goed. Dat is gewoon. Ik denk dat die heel erg goed aan. Is dat heel erg? Ja, dat is wel. Met de andere toch wel gedaan. En in het komen. Samen heel hartelijk bedankt. Heel fijn dat het komen zit. Heel hartelijk bedankt. Heel fijn dat je komen zit. Ja, dankjewel. Ja. Ja, niet zo gekregen. Nee, juist de benderie. De benderie, een beetje de wielen. Ja, ja, hartelijk gedaan. Oké. Heel hartelijk bedankt. En hier eigenlijk bedankt voor de hulp. Dat je de vrouw dan hebt. Ja? Oh, mijn handje nog! Mijn handje nog! Bedankt. Hier ook. Heel erg hartelijk bedankt. Handje!
Ja, het is nog zo weer. Nu is het zo. Straks wel aan het komen. We hebben niet niks mee gebracht. Je durft ze nog niet, maar ik kom het lekker doen. Dan vind ik het. Dan ben ik hier lang met z'n allen. Ja, ja. Ik kan wel verboden, dat is het niet. Maar nu dat je omzet verdubbelen. Dat kan ik. Ja, dat kan ik goed de nodig. Ja, ja. Goedje! Papa, goedje! Ja. Even erop zitten. Even een plaatje van de beschikking. Handje. Ik mis de kusjes! Ja? En de zon. Hard gezongen en gedirigeerd. Ja, dan mag je straks even horen. Ja, ik zei het zo. Die gewoon nog geviseerd, ja, met je actiewees, hè. Die is geviseerd, hè. Wees, hè, die gaat ook niet wees. Ja, joh. Moest er nog geen naam hebben? Ja. Ja? Ja, ik heb het zelf al niet. Wat kan ik er nog aan? Ik heb geen drie maken. Ja, ik ga het. Ja, fix. Ja, Kun je die naar achter brengen? Oh, niet te laten vallen. Achter zitten. Niet vallen laten. Ja, maar dan gaan we wat zo later weer doen.
in de vuurbereiding, hè? Daar komt het wel uit. Die tekenen niet. Verschrikkelijk gewoon. Al die zien wat door steeds. Ik heb alles. Je moest niet wegwerpen. Nee, ik zag het. Bedankt. De bumper kost ik niet meer vangen. Dus ik ben die zelf gegaan. Ja, dat vind ik wel. Hier kan ik alles mee. Ook bedankt voor de medewerking. Zo, jongens, gaan we echt aanwinst scoren. Gelijk zo tot goede weer. Succes. Hoi. Proficiat, dank voor de opening. Proficiat. Dan was wat te smaken daar. Of ja, dat jij loopt dan de zuster eigenlijk weinig van. Ik heb dat hectische, dat heb ik wel vaak eerder met gemaakt. Zeker mensen hoor ik wel vandaag. Ik zie er eigenlijk gewoon ideeën van blomstukken te maken met dat natuurlijk. Je wist dan zo mooi. Ik heb dat ook zelf richting alles een beetje we hebben nog niet eigenlijk de bovenaf gaan. Maximaal omhoog. Schön gingen over weer dan. Schön gingen over. Nee, dat zag je ook. Is er ook zo? 4 uur. Ja, maar heeft hij niet kunsters? Hij is kunstenaar. Dat was al een paar mensen gemaakt, hoor. En zo. Kleurencombinaties en goeiedag. Heel fijn, ik kom er best. Van die deur goed. Ik dacht dit is de volgende. Ik dacht dit is mooi. En mooie woorden.
Worden dit laatste. Ik heb vanmorgen een tegeltje in het gedacht. Ja, heb ik ook niet. Werkzaak. Ja, nee, zoek het even, ja. Ook heb zo'n zwoer cadeaus allemaal, hè. Laat maar gaan. Komt er allemaal streng. Ik hou het al geschaad, Ja. Het is net zo van dat het voor al op een afslag van Laat ze erop! Oh, ben ik hè? Zal ik even gaan zien of het erop zit of niet? Dan ligt je er wel kapot. Hier hartelijk bedankt dat alles verplicht in had. Heel fijn, dankjewel. Heel bedankt. Stuk het lekker? Ja. Dankjewel. Wat is het? Alsjeblieft. Ja, dat is goed, hè? Zalig. Zalig kleuren. Dat is wel anders. Met maar open. Roze, oranje, rood.
Ik denk met de rug al die haakjes erin. Hey, doe het. Dat is aan de bekijken. Ja, het staat ook een beetje maar een paar jaar geleden. De wedstrijd van uit. Ja, dat is ja, anders uit. Ja, alles Nee, maar ik moet er even spreken. Sommige streken schans aan, maar altijd bijvoorbeeld dat. Ja, dat is eerlijk zijn. Ja. Ja, dat heb ik straks nog naar de kamer van het ik heb dat dan was. Er steekt nog op haren weer. Jens de Waal, hè? Ja. Ja. Ja, en ze proberen ze dus niet. Papi, kan ik geen schiet? Nee, jij kon je paard. Desondanks niet meer nog af. Nee, mooi hè? Kijk hier! Ja, dat weet ik. Oh, dat ken ik al. Dankjewel. Ja, die flash. Goed, hè? Ja, het zal niet zijn. Hij was er nog niet. Ja, als ze niet druk stuurt, ze dit had ze nog niet. Stond in de weg, hè? Bedankt, ja, dat was gezellig. En tot ziens. Dat ben even zo de spanning. Er staat een poosje over de kip op zitten. Ja.
je wilde. Ja. Zeg je verkeerd? Ja, met wat doe je dat? Precies. De kaas en dan. Nou, ik zeg dat het Je was met je hersens weer bij elkaar. Nee, die er bij mij staat, is toch van deze mevrouw? Bedankt. Wat zit er? Vertrekken en veel succes. Zaken, Jan. Ik heb maar we gaan dit op papier. Zit er steeds erop? Bedankt. Dat zie je. Hier. Bedankt dat we nog veel jubileums mogen meemaken. Ja? Nu heb ik al Hey, papa, doorstekken door! Doorstekken gaan! neem maar van je tafel. Hoi hoor, mama. Is dat allemaal hè? Ja, dat is Peter. Als je niet van dat is Peter, dat is Chris. Zijn eigen leven. En dus Gefeliciteerd. Heerlijk, leuk met de mensen. En de verjaardag thuis met dat druk werken. Max staat er nu en ze dat een kloor en ja, die kan allemaal groter en wat dan moet het afvallen, hè, die dat gaat gegangen, heb je niet. Ik hoor het allemaal mensen vertellen. En zo dit is het Jan. Blijf je even dit bier af. Ken je dat? Ja,
Kijk eens rond. Je bent niet met de deur. Ja, die doet vandaag. Let ik wel. Breng je helemaal goed. Ja, ik heb het al. Ja, die weet ik cadeautjes. Ja. Dus ja, Succes. Succes, hè? Met al die Engels was geschat dan Ja. Staat in de weg, staat het in de weg. Dus, ja joh. Hier ligt Is het donker was die? Dat is echt sterk, hè? Maar dat is een goeie. Dat had zich hartstikke chic gedaan. Dat is super. Dag mevrouw. Ja, is toch? Ja, is dat toch toch? Had ja. Fake, wat ik. Shake vind ik het ook.
kassan in för igen. Jag måste be om. Riktigt, då tänker han ju inte över debatten, ja. Jävla kartor med allt. Dankjewel. Patrick, dankjewel. Ja, het is... Ik heb verschillende adressen gebaseerd. Wedstrijd nu gemaakt, hier zo, nu gemaakt en zo. Wat heb ik adres weergegeven? Nou, dat heb ik gedaan. Het gaat naar Amsterdam. Hier is ik kan zeggen, oh Jan, als het niet doet, kan ik ook Jan. Goed dubbel op Jan. Ja. Het was eigenlijk een paar leeks. Het zijn hartstikke belangrijk, het is een weinig Dat zou 20 jaar geleden. Niet iedereen kennen. En hoe gaan we het weer gooien? Wat deden we dan? Dat is de enige punt. En dan 3 jaar kun je mensen door. En de raad is zo'n mensen die het zo ik hou En veel goed.
Die zwermen bij jou. Ik kan het tegen het zeggen, ik ken ze niet. Ja, Jan. Kom hier, werk in. Dat nu nog een beetje laag, ja. Het store idee. Hè? Ik denk bij huur te doen. Je had een paar weken in me gestaan, maar dat is ook een verzekering in te komen. Heb ik niet wat in gezag? Nee, dat is compleet. Dat is het werk maar door goed gelukkig, Johan. Ik heb een keer een avond. Kan het, kan ik misschien. Ja, dat is goed. Stond die op? Ja, Jan heeft toch een vraag natuurlijk. Dankjewel. Kom nou, we gaan zo gezet hebben. Reacties al heel goed. Gewoon afgemaakt. Feestje. Ja, dat komt goed. Heel een ogenblikje. Nee. Als we een blokje weet je nog. Ja, kies toch natuurlijk een flesje. Maar één voor één dan maar. Ja, dat is al best. Wat is die daar? Dat is mee. Je kent Was dat dan niet kans gezien? Nee, had ik in België een dansje met gedaan. Fantastisch.
Ja, dat weet ik. Dat ik even het lastig heb. Ja, dat zie je. Dat is toch nog gewonnen, ja. Zaak. Oh, hier. Hoi. Ja. Dankjewel. Fijn joh. Heerlijk.
dan is het gebeurd. Je moet hier met de boor. Nee, niet hoor. Hé, hier met de boor. Ja, nou, nee, ja. hier wordt hard. Dat is kaart. Ja, gewoon, er zit nog van alles. Het hoort wel. Ik kan wel weer wat laag. Ik kan wel een been zitten hoor. Ik kan makkelijk. Wat is de kans op je? Dat het wel op. Die gas zou geraakt. Je hebt een gasleiding geraakt, zaten. Wat hè? Ze minkt dat er een gasleiding ook geraakt. Ja, dat bal, dat het wel op. Dat er een gas tegen geraakt, minkt het dan? Hoe zit ik gestopt? Nee, die gaat niet. Met een rook zit al, hè, want de gas ook geraakt. Dat doet de bal, dat doet. Met een rook zit al, hè. Dat komt van ook. Ja, net. Je zit nog water op. Ongeveer 4 meter dit water. Ja, dat is wel zo. Dat moet doen, hè. Ja, weer moet je beter hier.
Ja, Bert, dat moet weg, hè, mensje.
Is er wel, hè? Ja. En, kan nog meer laken. Minst. Nee. Ja, zo gewoon. Dat ik een val op thuis. Wat er doen?
maar schön. Jong, dat is mooi. Ja, chic.
Waar zijn de lempjes daar? Hè? Waar zijn de lempjes dan maar? Dat is ook wel. Pas op mevrouw. Zie je gewoon nog.